8 mensen oppakt bij grote politieactie Ljouwert. We hebben in ieder geval jild aantroffen, wapens, verdovende middelen. Daarnaast hebben we een aantal panden aantroffen, althans dat weer bekend, en die gaan we in beslag nemen. En zaak van Zeggeren na 2 jaar onderzoek lang omlet van start. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. De politie had van de morgen betierd 8 mensen aanhouden in een groot onderzoek naar het witwasken van crimineel jild. Ik binnen er dure auto's, boten en poeden vol jild in beslag nam. Op 15 plakken in Ljouwert die de politie invallen. Ljouwert voor een morgen betierd. Ploegen van de politie maakten haar kleer voor een inval. Exact om 6 uur werden 4 vertochten op locaties in Ljouwert en Gautum van haar bed hellen. Afstand pakken, afstand. Politie! Afstand pakken. De inval is een gevolg van een langer rinnend onderzoek naar een 33-jarige Ljouwerter. Nou, we hebben een skof geleend. Ik denk dat het wat meer hier leent is dat wij informatie kregen via misnaam anoniem. Mooi dat mensen dat melden. Die er aan het attenderen dat deze man actief is in de verdovende middelhandel. Dat vond nog bijzonder op, omdat deze man leeft van uitkering en toch bijzonder actief is en kennelijk zo hield het joh. In 15 huizen en bedrijfspanden binnen invallen dieren. Die binnen in de ring van de dag al je zacht. Nou, we hebben in ieder geval jild aantroffen, wapens, verdovende middelen. Daarnaast hebben we een aantal panden aantroffen, althans dat weer bekend, en die gaan we in beslag nemen. Ik ben nog in een wenning in Gautum geweest. Daar stond gewoon in een zo'n big shopper van een bekende supermarkt. Er zit een borden vol met bankbiljetten. Nou, dat is een manier kennelijk om het te verpakken. Nevens Rijen gaat het hier om ondermijning. Met de ondervraat mengt met de boppenvraat. Deze man heeft zijn vermogen wat hij crimineel verkregen heeft. Dat het er omzetten in pannen. En die pannen zijn dus legaal. En dat is dus een vorm van ondermijning. Dus het is legaal, sinds maar op een gegeven moment heeft hij bezit. En het is heel moeilijk wanneer je grondelijk net aantonen kan om als overheid dat weer terug te krijgen. Het gaat om een grote inval. Bij de actie wien Jonken de politie, het leger, de Fiat, het UWV en het ministerie belutsen. Het is een editie die de deelnemers en de organisatie net gauw weer viert zullen. Want neerjeder waren de safvolle fietsers van de Diekhelle bij de fietsalvenstedentocht van Juster. Bij de 83e editie kunnen zo'n 150 deelnemers de tocht net uitfietsen. Een part van haar moest van de Diekhelle worden vanwege de tonger. Daarvoor werd ook een touringcar inzetten. Deze afsluiting is wel heel uitzonderlijk. Ja, het is maar wel heel verstandig van de organisatie om het gewoon de tocht plat te lezen, want dit kan echt niet meer. Het wordt onwaar, is het rein, er is niks meer aan. Dus het moet wel goed wezen. De mensen die de eindstreep net halen, door het middenwaar, krijgen wel een kruisje. De organisatie wil uitzoeken hoe ze tenai jeder ingrijpen kunnen bij tongenbuien, ook als er nog duizenden mensen op de fiets zitten. Haast 2 jaar nadat het lichaam van de zo'n 30-jarige Tjeerd van Zeggeren ontroffen waard in de steekrijden bij de Westerijn, wordt de zaak inhoudelijk behandelen. Morgen stiert de widow van Zeggeren van de dochter. In juli 2017 wordt het lichaam van de 33-jarige Tjeerd van Zeggeren ontroffen in een steekrijden bij de Westerijn. In het onderzoek komen meerdere scenario's aan bod. Bigelieks dat van Zeggeren onrieden is. Dat is net zo, blijkt letter. Wol binnen de vertochten onhouden in het onderzoek. De vrouw van Tjeerd, haar mem en haar ex-vreun. Haast alle vertochten worden bevrijlitten, uit zijn vrouw. De widow wordt vertocht van belutsenis bij de deur van haar man en zit nog nota nog hield hij in voorarrest. Nevens het Openbaar Ministerie binnen DNA-sporen van de vertochten ontroffen op de kleren van Tjeerd van Zeggeren. Nevens het Openbaar Ministerie is het motief relatieproblemen. Nevens Brian de Pre, advocaat van de vertochten, is er lang net genoeg bewijs dat de vrouw belutsen west had bij de deur van Zeggeren. De vertochte zelf zei dat ze haar man net vermaden had. Doch schot het OM de widow verantwoordelijk voor de deur van Zeggeren. De rechtbank in Ljouwert heeft 3 dagen uitlutsen om de zaak te behandelen. En dan nou nog het waar. Hier is Piet Paulusma. Jong droeg waar, maar de zinnen erbij. Vannacht staat er gewoon meer bewolking. 10 graden, wel droeg. En de wind die komt uit het zuidwesten, die is zwak of matig. Morgen vanuit het zuiden en zuidoosten waai ruim en dan ruimt het soms stevig. Temperaturen zijn 17 graden. De wind uit zuidelijke richting waai en die is morgen zwak of matig. En dit wie kijk op Friesland, Sjoch Vermeerhuis op uw website omroepfriesland.nl of op de Omroep app. Nog een heel noffelijk verder.